grootste uitdaging? Ze ging ooit naar Hamburg om in te vallen voor de rol van Nala in The Lion King en bleef daar 13 jaar wonen. Sister Act, Aida, The Bodyguard, Jesus Christ Superstars zijn enkele van de musicals waar ze aan meedeed. Zij vertelt vandaag openhartig over haar relatie met haar vader, wat nog op haar verlanglijstje staat en wat ze heeft geleerd van het personage van Tina Turner. Normaal maak ik video's in het Papiamento en in het Spaans, maar vanaf vandaag krijg je ze ook in het Nederlands. Ik ben Goriaka Maal. Welkom bij Goriaka. Je draagt jezelf uit, je pakt nieuwe dingen aan, doorbreekt grenzen en confronteer angsten. Wat is of wat was je grootste angst? Mijn grootste angst. Ja, mijn grootste angst is vaak iets wat ik zelf creëer. Dat ik zeg maar vaak dingen denk van, oh, ik kan het niet. Of misschien is dat te groot voor mij. Dus ja, en toch vind ik het altijd dan de uitdaging om dat dan toch te gaan doen. Om mezelf te bewijzen van, nee, zie je kan het wel. Je bent in Groningen geboren. Je hebt een Curaçaose vader en een Surinaamse moeder. En sinds je 6 jaar is je vader vertrokken uit je leven? Ja, mijn ouders zijn gescheiden toen ik 6 was. Klopt. En wat voor impact heeft dat op jou gehad? Ja, als klein meisje heeft dat toch, een vaderfiguur is toch echt wel belangrijk. Ik had ook weinig contact met mijn vader. Dus ik heb dat altijd wel gemist. Ik vind het altijd heel bijzonder als ik een familie zie waar ze nog allemaal samen zijn. Dat ik echt denk, dat mis ik. Ja, het schaadt je wel. Dus soms ook het vertrouwen naar mensen toe. Hoe je mensen toelaat ook. Dat je denkt, oh, misschien gaat diegene weer weg. Dus sluit ik mezelf maar helemaal af. Dus dat heeft wel zeker impact op me gehad. Heb je tegenwoordig een relatie met je vader? Nee, mijn vader is helaas overleden in 2011. We hebben toen nog wel, voordat hij kwam te overlijden, hebben we nog wel heel veel contact. Eigenlijk de laatste paar weken hebben we nog veel met elkaar gesproken. Dus het is wel, we hebben het wel goed ten einde gebracht. En het plan was er eigenlijk dat als het allemaal goed zou gaan, om aan onze band te werken. Helaas heeft dat niet zo mogen zijn, maar het heeft wel, het heeft wel rust. Want we hebben het, wat ik zeg, we hebben het goed afgesloten. En heb je contact? Ga je ooit naar Curaçao? Hoe zit dat? Nou, ik ben echt dus maar 1 keer op Curaçao geweest. Volgens mij was ik toen 19. En ik merkte wel heel erg dat ik me echt heel erg thuis voelde. Nou moet je ook zeggen natuurlijk, ik bedoel, de witte stranden, blauwe zee, dat kan je ook bijna niet thuis voelen. Dat moet bijna wel. Maar ik heb me daar echt thuis gevoeld. En ik wilde eigenlijk heel graag dit jaar naar Curaçao gaan. Om voor mij een beetje uit te zoeken, wat die cultuur, wat dat in mij is, zeg maar. Maar goed, door corona is dat niet gelukt. Dus hopelijk dat het volgend jaar kan. Ik heb laatst ook nog die film gezien, Boulado. En toen dacht ik echt van, ja, ik moet naar Curaçao om gewoon voor mezelf uit te vinden wat dat stukje in mij is. Begrijp je een beetje Papiamento? Heel weinig. Maar heb je meer broers en zussen? Ja, ik heb een broer en een zus, een oudere broer en een zus. Mijn broer is zelfs op Curaçao geboren. Maar die hebben eigenlijk, mijn zus, volgens mij is mijn zus nooit op Curaçao geweest. Maar mijn moeder en mijn echte vader hebben elkaar ontmoet op Curaçao. Vertel me een beetje van je jeugd, van toen je klein was. Want ik heb begrepen dat je toch altijd in de business was van de show. Ja, ik heb vroeger altijd ballet gedanst. Ik ben op mijn 3e begonnen met ballet, want mijn zus danste ballet. Dus mijn grote zus deed dat, dus ik wilde dat ook. Ik droomde ervan om een ballerina te worden met een witte tutu op een groot podium. En vroeger danste ik altijd al voor de tv, dus ook van alles. Mijn vader luisterde altijd naar Bob Marley, dus dat stond heel vaak op de platenspeler. Whitney Houston, Diana Ross, dat soort, mijn moeder was groot fan van Percy Sledge, of is nog steeds trouwens. Dus we hadden altijd wel muziek, dus we waren altijd aan het dansen. Mijn zus speelde piano, dus we probeerden altijd, tijdens het afwassen waren we altijd aan het zingen. Ik met mijn broers en mijn zussen, met mijn zus bedoel ik. Mijn moeder zat in een koor, dus we hebben wel veel muziek. Mijn vader zat in een band trouwens, die heeft ook in een band gespeeld, die speelde piano. Dus de muziek zit wel een soort van in de familie. Met paplepel ingegoten. Precies. En uiteindelijk ben ik meer streetdance gaan doen. En toen zei een vriendin tegen mij van, er is een jazz musical dansopleiding in Amsterdam.
laten we auditie doen. En toen ben ik dus, toen ik 18 was, auditie gaan doen daarvoor. Terwijl ik eigenlijk verder nog nooit jazz, ballet of zo had gehad. Dus het was gewoon weer zo van, oké, we gaan het proberen. Ik moest ook voor die auditie zingen. Ik had eigenlijk nooit zanglessen gehad. Dus toen ben ik de eerste keer helaas niet aangenomen. Toen ben ik een jaar later, heb ik weer auditie gedaan en toen ben ik wel aangenomen. Dus toen kreeg ik van alles aan dans, tap, modern ballet, jazzballet, toneel, acteren, zanglessen kreeg ik daar allemaal. Het is een HBO-opleiding. Het heet dus de Jazz Musical Dansopleiding. En dat is een 4-jarige opleiding die ik heb gedaan. En ik heb 1 jaar, in het jaar dat ik niet was aangenomen de eerste keer, dus toen ik 18 was, van 18 tot 19, heb ik ook nog een jaar Engels gestudeerd aan de Universiteit in Groningen. Mooi, want dan rollen we meteen in jouw acteercarrière. Want hoe is dat begonnen? Op de dansopleiding is het dan zo dat je op een gegeven moment een stage moet lopen. Dat is gewoon in een productie. Dus mijn stage was bij de eerste Lion King in 2004 hier in Scheveningen in Nederland. Daar was ik in het ensemble, dus ik was een gazelle. Ik had een groot soort van hert op mijn hoofd en 2 nog gazelles in mijn hand, dat soort dingetjes. Dat heb ik 2 jaar gedaan, bijna 2 jaar. En toen was er een meisje in Duitsland, waar de productie ook al liep, de Duitse versie van The Lion King. Er was een meisje geblesseerd. Dus hadden ze gevraagd of ik voor haar wilde inspringen voor een half jaar. En toen ben ik dus naar Duitsland gegaan. In principe dus voor een half jaar. En daar zou ik in het zangensemble zitten. Dus zou ik weer zingen. En dan had ik een cover voor de hoofdrol Nala. En daar ben ik toen begonnen. En daar hebben ze mij dus meer als zangeres gezien. Dus vandaar ging het ook meer rollen. In rollen waar ik meer moest zingen en meer moest acteren. Je bent 13 jaar in Duitsland gebleven. Klopt, ja, het beviel me heel goed. Dus, en van het een kwam het ander. Dus er kwamen andere producties aan waar ik in mocht spelen. Ik heb onder andere Sister Act gespeeld. Ik heb We Will Rock You gespeeld, Aida. Nog meer de Bodyguard. En toen uiteindelijk als laatste was ik alternate van Tina Turner in Hamburg. En alternate betekent dat, omdat de rol zo groot is, wordt de rol opgedeeld. Dus de hoofdrol speelt dan 5 shows. En de alternate speelt dan 3 shows per week. Toen gingen ze de show casten hier in Nederland. En toen kwamen ze erachter dat er een Nederlandse was in Duitsland die de rol al speelde. En vandaar dat ze toen bij mij terecht zijn gekomen. Je zegt dat je in Duitsland als exotisch donker werd gezien. Klopt. Wat voor invloed heeft dat op jou gehad? Als ik denk aan exotisch, dan denk ik aan fruit of zo. Dus ik denk niet aan een zwarte vrouw. Dus ik vond dat, ik weet niet of het denigrerend was. Ik vond het niet kunnen, nee. En ik ben er ook wel eens gesprekken over aangegaan. En dan heb ik gevraagd, maar waarom dan exotisch? En dan zeg ik van, het is dus heel positief. Zij zien het als iets positiefs. Maar ik zeg van, ik vind het een verkeerd woord. Als je iemand een mooie verschijning vindt, of een mooie vrouw, of een mooie man, maakt niet uit. Dan is dat het woord, maar niet exotisch. Want het klinkt uitheems of zo, weet je wel. Dat zijn we niet, naar mijn mening. Heb je je ooit gediscrimineerd gevoeld in Nederland? Ja, als vroeger als kind, dan kom je wel eens ergens binnen in een winkeltje en dan gingen mensen je volgen. Soms heb je natuurlijk de nodige leuke opmerkingen die eigenlijk helemaal niet kunnen. Ik heb natuurlijk veel heftigere verhalen gehoord. Bij mij is het vooral bij woorden gebleven. In Duitsland hebben ze ook een hele rare manier van discrimineren. Als je zwart bent, dan denken ze van je komt uit Afrika. Ik heb ooit iemand gehad die had vertelde dat hij waterschade had in zijn huis. Op een gegeven moment, dat was hij aan het vertellen aan mijn toenmalige vriend. Op een gegeven moment keek hij mij aan en zei van, dat ken jij niet hè? Waterschade, dat hebben ze niet in Afrika. Weet je wel, dat ik echt van, wow. Ten eerste, ik kom niet uit Afrika. En ten tweede, ik kom gewoon uit Nederland. En daar stroomt het water. En dan toch doorgaat, maar je voorouders, bla bla bla. Weet je, dus diegene moet dan zijn gelijk halen, zeg maar. Het is toch schandalig dat soort dingen nog steeds gebeuren, hè? Ja, maar mensen zien daar for some reason geen schade in. Dus ik denk echt dat het allemaal maar gezegd kan worden. Ja, ik sta er altijd ook elke keer weer verbaasd van als dat soort dingen gebeuren. Je vertelde dat je zus ook ballet deed. Is zij ook in de showbusiness gerold? Nee, mijn zus die is uiteindelijk rechten gaan studeren. En die geeft nu les aan studenten op de HBO-opleiding. Maar ze heeft wel altijd een creatieve kant gehad. Dus ze is nu aan het schrijven. Ze schrijft nu. Okay. En voornamelijk gedichten. En je broer? Ja. Mijn broer is kunstenaar, die maakt hele mooie kunst. Hij heeft zijn eigen atelier en hij is nu bezig met 2 stukken voor het Groninger Museum. Dus dat is heel spannend.
Je moeder is heel belangrijk voor jou geweest in je carrière en ook in je hele leven. Ben jij moeder? Nee, helaas nog niet. Zit dat in de planning? Ik hoop het wel. Ik hoop dat het voor me in de sterren ligt. Is de rol van Tina je belangrijkste rol tot nu toe? Ja, zeker weten. Tina Turner is natuurlijk een enorme, inspirerende, indrukwekkende vrouw. Ze heeft een leven gehad waar je u tegen zegt. Ze heeft zoveel meegemaakt. En om dat te mogen vertolken, dat is wel echt, wat zeg, echt een van de grootste uitdagingen die ik aan ben gegaan. Maar daarvoor ook een van de mooiste, omdat ik ook heel veel over mezelf heb geleerd. Ja, ik heb altijd wel doorzettingsvermogen gehad, maar door deze rol te spelen heb ik echt ontdekt en gezien hoe groot dat doorzettingsvermogen in me is. Ja, soms moest ik echt inspringen zonder bijna geen repetities. Dus dan ga je maar en dan denk je ineens na. Dus dat is ook heel erg dapper eigenlijk om dat dan zomaar te doen. En sowieso, ik bedoel, iedereen weet natuurlijk hoe Tina Turner is. Hoe ze beweegt, hoe ze zingt. En daar komen hele grote verwachtingen zitten daar aan vast. Van het publiek, maar ook van mezelf. Dus dat is altijd wel even heel spannend om dat dan te doen. Zij is een spirituele vrouw. Je had haar mogen ontmoeten, hè? Klopt. Hoe was dat? Ja, dat was heel bijzonder. Het was heel kort, maar ze kwam via het zijtoneel, kwam ze op. Ja, ik heb even haar hand mogen schudden en een foto met haar kunnen maken. Het is natuurlijk heel bijzonder om die vrouw dat leven heeft meegemaakt, om haar dan in het echt te zien. Dat was echt heel erg bijzonder. Ik moet je eerlijk bekennen dat ik vind zelf dat je het heel goed doet. Je stem verandert, je hele zijn verandert. Ah, dankjewel. Nou, appreciate it. Je schrijft ook je eigen liedjes. Ja. Wat zit er in de planning voor je carrière als solo-artiest? Eerlijk bekennen nog niet zo heel veel, maar ik wil daar wel echt mee aan de slag. Dus ik heb wel af en toe dat ik nog wat schrijf. In de lockdown had ik heel veel tijd. En toen had ik ook wat met Nancy, gingen we dan samen schrijven en zo. Dus dat was heel fijn. Dus er zijn wel wat nummers die een soort van af zijn, maar er moet nog veel meer aan gebeuren. Omdat Tina zo'n grote rol is en veel tijd in beslag neemt, heb ik daar op het moment niet zo heel veel tijd voor. Dus ik hoop dat het zeg maar binnenkort, in januari, dat ik daar weer een beetje meer energie in kan steken. Je bent nog jong, je hebt zoveel gedaan eigenlijk. Wat moet je nog? Wat mis je nog? Ik zou heel graag nog een keer als het om carrière gaat, zou ik heel graag een keer een film willen doen. Presenteren lijkt me ook heel erg leuk. Ja, op privégebied, ja, dan lijkt het ik wacht nog op die leuke man. En dus je weet, een familie. Toen je de rol kreeg van Tina in Nederland, jullie waren gestart in februari, denk ik, of zo. En toen kwam corona alle roet in het eten gooien. Hoe was dat voor jou? Ja, in eerste instantie was het natuurlijk een grote shock. Omdat je, wat is er zo erg dat alles stilgelegd wordt? Op het moment dat corona kwam was ik zelf echt heel erg moe. Lichamelijk, omdat ik natuurlijk net uit Duitsland was gekomen, direct in de repetities. Na de première toen van Tina. Dus ik dacht toen in eerste instantie, we hebben 2 weken rust, weet je wel. Dus dat was toen prima. En op een gegeven moment werd het natuurlijk steeds langer. Dus in het begin had ik daar wel heel veel moeite mee. Vooral omdat ik dan zat ik hier op de bank bijvoorbeeld. En dacht ik echt van, wat doe ik met mijn tijd? Ik moet iets gaan doen. Maar aan de andere kant dacht ik, ik vind het ook wel prima. En ik hoef niks te doen. Dus ik vond het heel lastig om mezelf te motiveren. Maar uiteindelijk ben ik er wel van gaan genieten. Van de rust. Je kon eindelijk over dingen na gaan denken waar je eigenlijk gewoon altijd maar gewoon in die stoomtreinen doorgaat, in de sneltrein. Dus dat was heel fijn om gewoon even naar jezelf te kijken van oké, wat wil ik eigenlijk nog meer? Ben ik gelukkig met dingen hoe ze nu zijn gegaan, tot nu toe zijn gegaan, hoe ze gaan? Wil ik dingen veranderen? Wil ik anders met dingen omgaan? Dus daar heb ik heel veel naar gekeken toen uiteindelijk. En ik ben dus toen begonnen met het schrijven van muziek. Kan je dus zeggen, naar de hand van wat je mij vertelt, dat er een Niasa was voor de corona en na de corona? Ja, zeker weten. Ja, dus voor de corona was ik was wel bij mezelf altijd, maar ik liet me toch heel vaak meeslepen met alles wat er om me heen gebeurde. En je deed maar en kom weer wat anders. Oké, dan gaan we ook doen dat. En nu ben ik echt veel rustiger, dat ik echt denk, oké, wil ik dit ook echt? Voel ik me hier goed bij? En als dat niet zo is, dan doe ik het gewoon liever niet.
neem veel meer rustpunten. Ik check meer in met hoe dingen bij mezelf aanvoelen. Dus ja, het is zeker een verschil. Wat kan je aanraden aan jongere meisjes en vooral als ze donker zijn? Als ze ook naar jou kijken van ik wil nu ook gaan beginnen. Nou, ik denk dat het heel erg belangrijk is dat je vooral in het begin heel veel ervaring opdoet. Dus dat je verschillende dingen uitprobeert. Misschien vind je zingen leuker, misschien vind je dansen leuker, misschien juist het acteren. En als je een musical doet, moet je ze wel alle drie kunnen. Maar dan kan je ook nog steeds één iets beter kunnen dan een ander. Maar het ding is natuurlijk om ze alle drie zo goed mogelijk te kunnen. Dus ik denk hard werken is heel erg belangrijk. In jezelf blijven geloven. Er zullen veel mensen om je heen zijn die zeggen, ja nee, niet de theaterwereld in. En daar verdien je niks mee. En dat soort dingen. Dus als je hart daar ligt, dat je toch echt in jezelf blijft geloven. Ik heb 13 jaar in Duitsland gezeten. Daar heb ik hele andere kansen gekregen dan die ik in Nederland had kunnen krijgen. Ja, zie wat van de wereld. Doe ervaring op. Praat met mensen. Leer van mensen. En heb plezier. Heb plezier met wat je doet. Ik wens je heel veel succes, Nyasa. Ik blijf je volgen. Super lief. Hartstikke bedankt en graag gedaan. Nyasa Alberta. Je kan zeggen beroemd, bekend. Maar ik kan je zeggen dat ze heel liefdevol is. Ik ben Goriakama. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dag!